Goedemorgen. Hey. Wij zijn in Pisa. En het is beter als thuis, man. Ja, amai. Hoe laat is het nu? 9 uur? Ja, bijna half 10. Bijna half 10. We zijn om 7 uur vertrokken en om 8:30 hier al aangekomen. 7 uur was het nog super donker thuis, dus keihard aan het regenen. Het was aan het regenen. Het was goed aan het regenen. Ja, en het was koud. En nu zijn we hier en het is zonnig. Ik zit al in mijn t-shirtje. Zalig. En we gaan hier ontbijten. In het gezellige terrasje. Het is hier echt mooi. Ik weet niet of jullie het zien. De oude kerk. Een gezellig terrasje. En daar de oude gebouwen. Cute! Ons ontbijtje is er. Ik heb een chocoladecroissant. Sam heeft focaccia met ham en kaas. Water. En ik heb kamillethee. Smakelijk! We are on our way to the Tower of Pisa. The Shiva Tower. The Shiva Tower, eh? It's very Shiva. I didn't see it, but I think it's very Shiva. Ja. Scheef dus. Ik ben kei benieuwd, maar het is hier echt al super mooi. Wauw. Echt zo gezellig en romantisch. Romantisch met mijn schatje. Ja. Hij is gespot. Daarachter. Ik weet niet of jullie hem zien, maar hij gaat nu net achter de boom. Maar daar is de Shiva Toren van Pisa. Hallo, Seth. Thank you. Die man wil selfie sticks verkopen aan ons. Want Sam ziet er echt uit alsof hij selfies wil maken altijd. Wat heb je? Ik heb een selfie pro hier op mijn. Ik? Ja. Lange armen zijn al stekken. Ja, mijn lange armen inderdaad. We hebben geen selfie stick nodig. Ik heb mijn eigen stick. Dat is echt. Kijk. De Toren van Pisa. Het is de eerste keer dat ik die zie. Oh, je kunt er op of wat? Ja. Er zijn mensen op. Ja. Maar dat wil ik nu denk ik wel niet per se doen, maar... Jij wel? Nee, ik weet niet. Ah, oké. Hallo. Nee. School! Op onze vakantie. Welkom in onze badkamer van ons hotel. We hebben ons omgekleed, zoals je ziet. Wat je hoort is het toilet. Dat maakt even een raar geluid als je net bent geweest. We hebben nog ingecheckt na het eten in ons hotel. We hebben info gekregen over de Vespa-trip vanaf morgen. En dan hebben we een dutje gedaan. Een dutje van 2 uur. Omdat, hier ben ik nog eens. Omdat deze hier niet wou opstaan. Ik hè? Ja. Geen. Het is ondertussen 6:30 s'avonds, maar keep in mind, we zijn van 4 uur deze morgen wakker. Ik zal jullie trouwens een roomtour geven. We zitten in La Paz in Pisa. Ligt eigenlijk... Pace. Hoe? Pace. La Pace. Oké, op zijn Italiaans La Pace. En dat is een basic hotel, alles heel proper, heel netjes, maar er zijn zo wat oudere elementen zoals dit, as you can see, maar dat is niet erg. Dan, ja, er is wel heel veel rommel, amai. Maar onze kamer is al rommelig. Ja, ja, dit is het bed. Ja, we hebben al geslapen, dus ja. En het uitzicht weet ik eigenlijk niet, laat eens zien, Sammy. Nog niet gekeken. Het was open, maar ik gok niet dat we echt een uitzicht gaan hebben. Hmm, precies wel. Let's see. Nou, hier is een gebouw. Oh, daar heb je wel een mooi uitzicht. Oh, aan de bergen erachter. Oh, is nog wel oké, hè? Het is nog wel oké, hè? Ja. Ja. Oké, we gaan nu terug de stad in. En dan zien we jullie daar zelfs. Gaat dat ook wel?
We zijn nu bij Gunstmuur. Of zoiets van Keith Haring. Het is wel echt chic. Hier is ook zo'n shop waar dat je iets kunt drinken. Kijk, groot! S'avonds denk ik, met die lampjes hier allemaal. We hebben ons op de kamer nog even omgekleed. Sam heeft een lange broek aangedaan. En ik heb een hemdjeskleed van de dingen. Hallo! Ciao papa. Was het dan in het Spaans, hè? Ciao papa. En, mijn kleedjes van de Zara heb ik nieuw gekocht. Gisteravond de vlog vergeten af te sluiten. We zijn na het eten nog iets gaan drinken met de groep. En we hebben de groep zo wel leren kennen. Dus dat was wel super tof. Allemaal leuke mensen. Vandaag gaan we op Vespa trip. Maar dan zien jullie morgen.